kan het binnen zo warm zijn, terwijl dat het buiten sneeuwt? Ik zie dat rockwool isolatie maakt. Maar wat is isolatie? En hoe wordt het gemaakt? Dat ga ik uitzoeken. We staan hier voor de grootste steenwolfabriek van de wereld. En we gaan nu binnen een kijkje nemen. Van de rockwool, waar meer producten worden gebruikt dan alleen de isolerende rockwool voor de warmte. Een voorbeeld is Grodan. Wordt in de kassenteelt gebruikt voor planten. Dit neemt heel snel en veel water op, dus de planten groeien gemiddeld veel sneller dan normaal. Je kunt rockwool gebruiken om huis te isoleren, zoals hier voor schepen, dat het schip warm blijft en niet gelijk voor het zeewater koud wordt. Wordt ook in de chemische industrie gebruikt als verwarming, zodat het water warm blijft. En ook in Rusland, als het heel koud is, dat de leidingen niet zomaar bevriezen en kapot gaan. Anders rockpanel wordt in de bouw gebruikt en is ook heel mooi, zoals deze chameleonkleur, die verandert gewoon van kleur hoe je erop kijkt. Dit wordt gebruikt in het Rietelpark, dus die zullen jullie waarschijnlijk toch wel heel vaak zien. En ook het laatste rockfon wordt gebruikt voor plafonds, voor geluidsdemping, zodat de klaslokalen of kantines of zoals hier minder hard doorklikken overal en dat je gewoon makkelijk kunt praten zonder helemaal overstemd te worden. In de oven wordt het basalt gesmolten. Het verandert nu in lava. Wist je dat deze lava bijna 1500 graden heet is? Via de rollen wordt de lava net als een suikerspin tot wol gesponnen. De wol wordt daarna met een soort grote rustbrand platgewald. Nog flink geperst totdat het de juiste dikte heeft. Met die zaag wordt het daarna op maat gezaagd en doorgestuurd naar de stapelmachine. Via een lopende band gaan de platen van de stapelmachine naar de inpakmachine. De losse ingepakte pakketten worden daarna nog een keer gestapeld, ingepakt en op een pallet geplaatst. Nu wordt het nog een keer ingepakt zodat het pakket buiten kan staan en tegen regen kan. Het plastic dat gebruikt wordt kun je weer helemaal opnieuw gebruiken. Nu is het pakket klaar om vervoerd te worden. Via eenzelfde soort loopband gaat het pakket helemaal uit zichzelf naar het juiste laadbron, alsof het pakket zelf de weg weet. De heftruck brengt het uiteindelijk pakket naar de juiste vrachtwagen. Zo bespaar je dus een hoop afval, energie en de mensen kunnen veel sneller en meer laden. Jullie bevinden zich nu op de recyclingfabriek van Rockwool Lapines in Roermond. Wij splitsen al onze afval die wij maken op verschillende manieren, zodanig dat we die ook weer kunnen verwerken of weer terug kunnen verkopen. Hoeveel kilogram wordt dan verwerkt hier ongeveer per uur of zo? Nou, wij verwerken een hele hoop kilo's per uur en uiteindelijk produceren we ergens rond de 30.000 kilogram per uur. Daar maken wij weer grondstoffen van in de vorm van een briket. Ja, als een soort steen. Als een soort steen en die stenen die gaan weer terug in de oven aan de lijn en dan worden ze weer gesmolten en dan maken we weer stenen van. Dat afval dat jullie allemaal krijgen, waar komt dat dan vandaan? Het afval dat komt gedeeltelijk uit de markt. Dat betekent van bouwen die in feite weer gesloopt worden. De renovatiebouw. Nou, daar komt de steenmolen uit. Daar wordt het ook weer op de bouwplek wordt het gescheiden. Dan vangen wij het hier weer terug.
Als wij het terug hebben gekregen, dan maken wij het ook weer klaar. Uiteindelijk tot een briket. En die briket die komt ook weer in de oven terecht. Het andere deel dat komt vanuit de fabriek. Elke keer als we om moeten schakelen naar een ander product, nou, dan moeten wij omschakelen afval. Genereren we dan. En op dat moment verwerken we dat. Waarom wordt het afval hier eigenlijk recycled? Is daar een reden voor? We willen, voor het milieu willen wij uiteindelijk een goed programma hebben. Ja. Maar aan de andere kant, het is ook gewoon puur financiën. We kunnen weer onze producten smelten en hoeven daar dus niet de verwerkingskosten voor te betalen. Sinds 1992 zijn we al aan het recyclen. Dus we zijn al een hele lange tijd bezig met dit traject en uiteindelijk wordt het steeds beter. There was a time I used to look into my father's eyes. In a happy home, I was a king, I had a golden throne. Those days are gone, now the memories on the wall. I hear the songs from the places where I was born. Upon a hill across the blue lake, that's where I had my first heartbreak. I still remember how it all changed. My father said, don't you worry, child. She has got a plan for you. Don't you worry now. Yeah. A time I met a girl of a different kind. We rule the world. I thought I'd never lose her out of sight. Ik sta hier bij meneer John Geven, het hoofd van de bedrijfsschool van Rockwool. Waarom worden mensen hier eigenlijk opgeleid? Nou, de mensen die hier de bedrijfsschool van Rockwool worden opgeleid, dat is met name bedoeld om zich verder te kunnen ontwikkelen bij Rockwool. Dus ze kunnen zich heel breed ontwikkelen naar een toekomst. Speelt duurzaamheid ook een rol in het onderwijs hier? Ja, zeker weten. Duurzaamheid binnen de opleiding is een onderdeel van een heel groot project binnen Rockwool, duurzaam inzetbaarheid. En een van de pijlers is het ontwikkelen van personeel. We blijven ons personeel continu ontwikkelen. Een leven lang leren is een groot element daarin. Wat je vandaag kent en wat je vandaag doet, wil niet zeggen dat je dat over 30 jaar nog moet doen. We willen ons personeel dus ook blijven ontwikkelen, dat ze dus mee kunnen groeien met de organisatie. Maar ook bewuster worden met hun leefstijl. Dat ze gezond werken, en gezond leven, meer bewegen, niet meer roken, opletten met eten en met drinken. En sporten en dat soort zaken. Daar faciliteert Rockwool ook in. Dus niet alleen in de opleiding, maar ook in de ontwikkeling. En zo wordt bij Rockwool op een duurzame manier allerlei producten gemaakt van steenkool.